Christine, goedemorgen. Goedemorgen. Welkom in het mooie Maastricht. Rechtstreeks vanuit de Randstad gekomen? Of Nee, niet? Ik heb lekker bij mijn ouders geslapen in Heerlen. Dat is altijd goed thuiskomen, toch? Hè? Ja. Want 6,5 jaar geleden zaten wij in de Bonbonnière. En 6,5 jaar later is er in ieders leven, maar ook in jouw leven, best wel wat veranderd. Hè? Ja, klopt. Ja. Maar het gaat goed. Je zit lekker in je vel, volgens mij. Ja, gaat heel goed. En het is ook inderdaad heel grappig wat je zegt. Je hebt soms niet helemaal door wat er allemaal gebeurt in een x aantal jaar. Nee. En als je dan zo'n vraag krijgt, dan ga je natuurlijk weer heel specifiek nadenken van... Goh, waar stonden we toen inderdaad toen we elkaar spraken? En we staan nu wel weer heel ergens anders. Ja. Doe je dat inderdaad niet vaak? Even, ik kan me voorstellen, zeker in jullie sector, even stilstaan bij de tijd? Ja, je staat natuurlijk wel altijd stil bij vorig jaar rond deze tijd en dus eigenlijk wat korter geleden, maar echt zo helemaal terugreflecteren van 5 jaar later, dat ook weer niet zo vaak. En we kijken natuurlijk heel veel vooruit vooral. Stilstaan of achteruit kijken is stilstaan, zeg ik dan. Hè? Ja. Want toen we elkaar toen spraken, zat je bij Van der Valk, Heerlen. Ja. Maar daar zit je inmiddels, eigenlijk ben je daar niet meer bij betrokken, los van de familieband uiteraard. Ja, klopt. Ja, ik heb inderdaad, toen hadden we eigenlijk net een grote brand gehad in Heerlen, waren we dat helemaal terug op aan het bouwen. Ik denk dat het zelfs net weer open was. En eigenlijk vlak daarna besloot ik om richting Amsterdam te gaan. Toen kwam er een nieuw project op mijn pad en ben ik die kant op gegaan. Want, hoe kwam dat? Je had het hier in Limburg wel gezien? Of, nee, maar het leek me wel heel leuk om een keer een nieuw hotel op te starten. En met name ook het nieuwe hotel een keer in te richten. Ja. En wij gingen toen eigenlijk samen met Wiel Arets en mijn vader, die hadden toen een plan gemaakt om op de Zuidas een Van der Valk hotel te gaan bouwen. En mijn oudste broer die zei eigenlijk al meteen van, ik wil heel graag die hele bouw doen. Dus die kwam eigenlijk als eerste in dat team terecht. Yeah. En even later zei ik op een gegeven moment van, ik zou wel heel graag daar het interieur willen gaan doen. En later stapte er nog een andere broer weer bij en die zei, ik wil heel graag de organisatie mee gaan, of gaan doen en gaan opzetten. Dus zo werden we eigenlijk heel snel, gingen we allemaal een beetje richting die kant. Ja. Richting die kant op. Ja. En dus de uitdaging, de prikkel om dat helemaal op te zetten, dat gaf voldoende power om te zeggen, nou dan verlaat ik zeg maar het ouderlijke nest en ga ik naar de Randstad. Ja, het leek me gewoon heel leuk om een keer te kijken wat dat zou brengen. Het was natuurlijk gewoon een fantastische uitdaging ook om dat te doen. Ja. En nu inmiddels is het hotel 3 jaar open al. En dat was gewoon ook een hele goede keuze geweest. Ja. Nou mooi. Want op zich stond ook niet gebeiteld ergens in beton van, Christine, jij zit voor de komende 30 jaar in Heerlen vast. Nee, dat was eigenlijk ook zelfs wel een soort afspraak die ik toen de tijd met mijn ouders maakte van, ik wil wel terugkomen, maar ik wil niet voor altijd terugkomen, omdat ik dat ook een beetje een beklemmend gevoel vind. Ja. En nu heb ik eigenlijk met Amsterdam weer hetzelfde. Van, ik weet niet zeker of dit de plek is waar ik voor altijd ga blijven. Nee. Ik heb het ontzettend naar mijn zin, maar het sluit ook niet uit dat ik misschien ooit nog een keer terugkom naar Limburg of dat er nog iets anders op mijn pad komt. Ja. Want dat vind ik, dat geeft me ook wel een veel vrijer gevoel dan nu al weten van dat ik op mijn eindstation ben. Nee, dat zou nog een beetje vroeg zijn in het, toch? Nee, we komen pas kijken op dat. Ja, dat vind ik ook. Ja. Het was niet de makkelijkste periode, kan ik me voorstellen, om zo'n project van de grond af aan opstart en noem maar op. Hè? Ja, nee, zeker. Want het was allemaal super spannend op de plek waar we gingen bouwen. Want het is dan, de bouwkavel was in de vorm van een driehoek. En dat is ook hoe Wiel het pand ontworpen heeft. En eigenlijk een driehoek van glas, hotel with a view. Mm-hmm. En het is helemaal bebouwd. En dus in eerste instantie ging ik met Ineke Rozen, hier ook uit Maastricht, gingen we aan de slag met het interieur. Veel Limburgse inspiratie meegenomen. Uiteraard, want we wilden natuurlijk toch een beetje die Limburgse gastvrijheid ook op die stijve Zuidas doorheen krijgen. Ja. Nee, maar we hadden wel inderdaad wel een beetje dat Limburgse ook als uitgangspunt, dat we zeiden het moet echt gastvrij zijn en we wilden ook een soort vrouwelijke touch meegeven aan het interieur. Dus je ziet veel roze en veel... Ook af en toe wat bloemenprinten en veel ronde vormen om het allemaal wat zachter te maken daar.
Nou ja, het is uiteindelijk in het hele hotel heel goed gelukt. Ja, het gebouw zelf heeft nog een prestigieuze prijs gekregen. Ja, klopt. We hebben in 2021 zijn we het beste gebouw van Nederland geworden. Zo, ja, en dat is eigenlijk wel echt wel heel knap, want het is nog nooit een hotel geweest dat gewonnen heeft. Nee. En we hadden zelf ook eigenlijk echt niet zo verwacht dat we het zouden gaan winnen. Omdat we hebben natuurlijk wel echt vanuit alle partijen, ook vanuit Wiel en de familie, hebben we echt onze ziel en zaligheid helemaal daarin gelegd. Maar dat het ook dan erkend wordt en gezien wordt, is natuurlijk wel heel speciaal. Ja, zeker. Ja. We gaan het niet de hele uitzending over corona hebben, positieve vibe. Maar in die periode in Amsterdam een nieuw hotel openen was denk ik nog lastiger dan hier in het zuiden, waar als het kon de toeristen toch nog massaal op afkwamen. Hè? Ja, kijk, of het echt nog lastiger was, dat weet ik natuurlijk niet. Maar het klopt wel inderdaad dat we om ons heen, dat bijvoorbeeld ook de Limburgse hotels, Kasteel Ter Worm en Hotel Heerle en ook Bloemendaal Maastricht, wel echt wel meer bezoekers kregen dan wij. En dat hadden we, omdat de bouw die kon best wel lang doorlopen in de corona. Dus wij zaten zo in ons eigen wereldje dat we het ook niet helemaal beseft hadden dat het eigenlijk echt helemaal stil lag. Ja. Dus toen gingen de deuren open en toen waren de nieuwsberichten over Amsterdam echt dramatisch slecht. Ja. Dus er kwam eigenlijk helemaal niemand. Er was natuurlijk geen toeristen, de Zuidas was gesloten zo ongeveer. Dus en dan zit je daar met een hotel met hoeveel kamers? 234, ja. En met mijn broer en mijn schoonzus met z'n drieën. En we probeerden dat dan zo goed mogelijk te managen. Maar er viel eigenlijk weinig te managen. Dus het was echt... dat was wel een lastige tijd en daarna konden we gelukkig weer een beetje opstarten en toen moest het natuurlijk weer dicht en zo ging het eigenlijk de hele tijd op en neer. Ja. Maar goed, het maakt je natuurlijk ook wel weer creatief om te kijken van goh, wat kunnen we wel en daar waren we ook continu naar op zoek. Ja. En ik kan me voorstellen dat het dan extra prettig is dat je wel met familie kunt schakelen en kunt sparren en dat je er niet alleen voor staat. Hè? Ja. Dus dat is natuurlijk wel een enorm voordeel. Ja, zeker ook met de investering die we gedaan hebben op de Zuidas. Als je dat helemaal alleen moet dragen, is dat wel echt nog veel zwaarder in die eerste 2 jaar dan nu we het konden delen met de hele familie. En dat je toch iets meer kunt vertrouwen op het komt wel goed, want er komt echt nog wel een andere tijd aan. En daar zitten we nu ook volop in. Nu loopt het als een TGV? Ja, nu loopt het echt heel erg goed. En Amsterdam is volop weer in leven en bruisend. Ja. En de Zuidas is helemaal weer terug bij het oude. En de Rai draait super, dus het is een feestje om daar te werken. Het is weer een feest, zou ik inderdaad net zeggen. Er zullen heel veel verschillen zijn, maar wat zijn voor jou de grootste verschillen om een hotel te runnen in de Randstad in het zuiden? Dus je kunt er denk ik wel tientallen opnoemen, maar wat komt de eerste paar dingen in je op? Ja, de eerste paar dingen zijn wel met name echt heel erg locatiegebonden. Want ik ben natuurlijk echt van een typisch leisure hotel in de provincie, gewoon in Heerlen gegaan, naar een compleet zakelijk internationaal hotel op de Amsterdamse Zuidas. Ja, ik denk niet dat je echt een groter contrast kan vinden. Precies. Dus, maar dat heeft ook gewoon heel erg te maken met het type hotel, dat het echt heel anders is. Maar voor mij echt qua mentaliteit vind ik toch mijn grootste verschil vind ik de mentaliteit van de mensen. Dat het is het personeel of de gasten? Ja, kijk, het personeel, want de gasten wordt ook heel erg beïnvloed door de locatie, maar met het team van ons merk je dat er toch wel iets meer vluchtigheid in zit dan wat ik gewend was vanuit Heerlen. Dus natuurlijk ook wat minder concurrentie. En in Amsterdam zie je gewoon dat iedereen heel snel zegt van oh, maar ik heb eigenlijk nu zin om dit te gaan doen of dat te gaan doen. En dan ben je ze weer kwijt. Weer even weg. En dan heb je er weer veel tijd en energie in gestopt. En dan, Gelukkig komen ze ook wel af en toe terug. En ik moet wel zeggen, we hebben echt een heel leuk team en het gaat hartstikke goed. Maar dat vind ik wel een verschil wat je goed kan merken. Ja. Als je het hebt over de grootste, het gaat supergoed, TGV noemen we het een paar keer, of ik het. Maar als je het hebt over de grootste uitdagingen in jullie sector op dit moment, is dan personeel. Ook personeel? Ja, en dan met name echt de keuken. Ja. Keuken is gewoon echt heel moeilijk. We werken heel veel met de internationale koks, omdat het gewoon, het is gewoon echt heel lastig. Ja. Er zijn er ook gewoon echt weinig nog. Ja. En dan komt ook al snel ter sprake, de jeugd wil niet meer in de horeca, of valt dat dan in de Randstad nog iets meer mee? Of? Ja, ik heb dat gevoel wel, omdat er gewoon veel meer opties zijn qua bijbaantjes die je kan doen. En dat was voorheen natuurlijk gewoon anders, was het veel vanzelfsprekender van
als je wat geld bij wil verdienen tijdens je studie, dan ga je gewoon in de horeca werken. Ja, nou blijft het voor studenten natuurlijk nog steeds wel aantrekkelijke tijden om in te werken. Dus, en je kan natuurlijk ook vrij flexibel roosteren. Dus je ziet dat die doelgroep is er ook nog echt wel. Maar ik heb wel het idee dat het een kleinere pool is dan voorheen. Doen jullie daar extra efforts voor? Of extra campagnes? Of hoe leg je ze dan extra in de watten? Of zeg je, nee, als je ze nog meer in de watten gaat leggen, dan... Nee, jawel, zeker wel. Dat is echt een van onze grootste topics waar we mee bezig zijn. Dus we proberen met name heel veel persoonlijke aandacht aan iedereen te geven. Echt betrokken te zijn bij de persoon wie ze zelf zijn. Willen ze zich ontwikkelen op een bepaalde manier? Of speelt er iets in een privé situatie of zo? Dat je echt de mensen heel goed leert kennen. En, maar goed, je zult er dan snel over hoeveel medewerkers heb je het in zo'n hotel van jouw omvang? Ja, we hebben ruim 100 medewerkers, dus het is wel een groot team. Ja. Maar goed, toch, we zijn ook met z'n drieën, dat scheelt natuurlijk ook. En uiteindelijk, kijk, we zijn altijd al opgegroeid met het hele operationele gedachte. Dus we zijn gewoon heel veel op de werkvloer en dan leer je natuurlijk ook iedereen wel goed kennen. Goed kennen, precies. Ja, je weet natuurlijk nooit hoe het was geweest zonder corona, maar op zich, als je terugkijkt over die 6 jaar... ben je op dit moment in je leven, zakelijk, privé, ook op de plek waar je zou willen zijn? Zijn jullie met het hotel op de plek waar jullie zouden willen zijn qua totaalplaatje en jouw rol daarin? Of zeg je, ik had eigenlijk net iets meer gewild? Of nee, het is beter gegaan dan ik had verwacht? Nee, kijk, ik had natuurlijk liever niet die coronaperiode gehad. Nee. Dat lijkt me logisch. Maar van de andere kant heb ik daar ook weer heel veel van geleerd. En ook hoe je dan omgaat met je organisatie en met je mensen, et cetera. Dus wat dat betreft is het ook weer iets wat je uiteindelijk weer sterker gemaakt heeft. En ik ben super trots op waar we nu staan, zeker met het hotel. En dus eigenlijk zeer tevreden. Ja. Dat mag ook. Je mag ook tevreden zijn. Ik heb ook nog gewoon al mijn uitdagingen. Dus het is ook niet dat ik me verveel of denk van... Nee, en zoals we al zeiden, het is absoluut geen eindstation. En een hotel wat 24 op 24 uur open is er altijd wel een uitdaging. Dus zeker. De deuren gaan nooit op slot. Nee, en ook binnen onze familie zijn er ook altijd nog genoeg uitdagingen. Want wat je net vroeg over de medewerkers, zit ook binnen de familie hebben we een structuur dat we ook in bepaalde commissies samenwerken als familielid. Mag je daar dan de route in bepalen. En ik zit zelf bij de HR-commissie en dan houden we ons ook bezig met, kunnen we niet nog extra benefits bedenken voor algemeen binnen Van der Valk. En zo, dus dat zijn ook hele uitdagende thema's om mee bezig te zijn en om organisatiebreed dan te denken van hoe kunnen we dat nou echt gaan verbeteren. Zit je niet ook nog in de commissie interieur, verbouwingen? Bestaat die niet? Of zou dat niet nee, dat zou ik ook heel leuk vinden. Maar daar heb ik inderdaad ook wel nog mijn projecten in. Want ik help dan Arnie met Kasteel Ter Worm om daar ook de badkamers nog te renoveren. Dus, dat project loopt nu eigenlijk? Ja, dat loopt nu. Okay. Dus ik kom altijd nog 1 keer per 2 weken weer lekker richting Limburg. Kijk eens aan. Wanneer moet dat project afgerond zijn? Nou, we moeten nog gaan beginnen hoor. We zijn alles nu aan het voorbereiden. En dan waarschijnlijk ergens volgend jaar gaat de verbouwing echt beginnen. Ja, mooi. Ja. In het begin van het gesprek zeiden we al 6 jaar. Ja, dan sta je pas even stil. Hoe vind je de tijd gegaan? Snel of te snel? Of zeg je, ja goed, het zijn gewoon 6 jaar. Xavier, doe er niet zo moeilijk over. Maar toen ik het gesprek deze en de andere gesprekken voorbereidde, het bekroop me wel even een gevoel van wow, het gaat wel heel snel. Ja, ik vond vooral... Want gevoelsmatig is het niet zoveel gebeurd in die 6 jaar, maar als je dan echt gaat reflecteren, dan denk je van, dat was echt gewoon een hele andere tijd bijna 6 jaar geleden, terwijl dat niet zo, natuurlijk 6 jaar terug, denk je, Maar wat nu, is het? Er is echt veel gebeurd inderdaad. Je bent getrouwd, dus dat is toch ook al een... dit jaar, januari, ook weer in Limburg. Toch daarvoor teruggekomen naar Limburg? Ja, in Hotel Heerlen, ja. En nu samen wonend in de Randstad. In Amsterdam. In Amsterdam. We gaan eens even nog een clipje van 6,5 jaar geleden hebben we elkaar inderdaad gesproken in de Bonbonnière. Even kijken hoe je daar nu op terugkijkt. Ja, ik vind die balans wel. En die balans is ook heel belangrijk. Want ik bedoel, anders kan je dit ook niet doen en niet volhouden. Want het is natuurlijk allemaal heel intensief. Maar ik denk... horeca is wat je zegt, is 24 uur. Dus je kan zoveel werken als je zelf wil. En als je wil, kan je ook gewoon altijd werken. Maar ik denk dat niemand daar echt gelukkig van wordt. En ik denk dat de balans, met name moet je
voor jezelf creëren door prioriteiten te stellen en andere dingen ook belangrijk te maken. En ik denk wel dat als je echt gepassioneerd bent over wat je doet, dan zal dat altijd wel een soort van klein gevecht blijven. Maar dat komt ook omdat je de helft van de dingen die je doet, of misschien nog meer, zie je ook helemaal niet als werk. Nee, het is, die passie, dat zie je toch meer als hobby dan werk. Ja. En wat ik zeg, ik denk gewoon dat je moet afspraken maken met jezelf. Natuurlijk loop je af en toe tegen de lamp aan, maar dat doet denk ik iedereen. En zolang je maar de tijd vrijmaakt en de dingen belangrijk maakt, dan komt het wel goed. Zolang je maar de tijd vrij maakt en die bepaalde dingen belangrijk maakt. Clichévraag, maar hoe gaat het nu met die balans? Is het makkelijker in de Randstad dat je getrouwd bent? Is het moeilijker of het loopt zoals het loopt? Nou, het is grappig dat je deze eruit haalt, want die dacht ik, toen ik terugkeek, dacht ik, nou dat was niet helemaal. Ik voelde wel echt altijd zo, alleen ik denk dat het niet helemaal waar was. Dat ik toch wel echt heel erg op zoek was in die tijd naar die balans. Ik denk ook dat het wel altijd zoeken blijft. Hè, als je, wat ik toen ook zei, het gewoon heel leuk vindt wat je doet. Ik zie de helft ook niet als werken. Maar ik heb wel het idee dat die balans er nu meer is. Ook inderdaad, door mijn man. We hebben het super fijn samen. Hij heeft iets heel anders dan ik. En dan moet je toch nog beter je best doen om echt goed de tijd voor elkaar te vinden. Ja. En dat lukt ons heel erg goed. Maar ook omdat we het gewoon echt allebei maar belangrijk blijven maken. En, want anders dan... Je moet er elke dag voor blijven werken. Ja, precies. Ja. En is het dan misschien net prettig dat hij niet in dezelfde sector zit? Want anders gaat het al vrij snel weer in de vrije tijd ook weer over de hotellerie. Ik vind dat heel erg leuk. Want hij neemt me ook mee naar andere werelden en laat me weer andere inzichten zien. Dus mooi, dat heel mooi. Tot slot, ik weet niet of we over 5 jaar weer een serie gaan maken. Maar, of misschien moet ik je dan komen opzoeken in Beijing of in Singapore. Maar waar wil je graag over 5 jaar staan? Zoals je aan het begin van het gesprek zei, ik sluit niets uit. Dus is het moeilijk in te schatten of je dan nog in Amsterdam zit. Of niet, hè? Ik weet het niet. Ik had je 5 jaar geleden ook niet dit verhaal kunnen vertellen. Nee. Maar dat maakt het misschien net ook leuk en spannend, niet? Ja, absoluut. Ik weet echt niet waar ik over 5 jaar ben. Nee. Echt geen idee. Kan heel goed zijn dat ik in Amsterdam zit, maar het kan ook zijn dat ik ergens anders weer ben. En wat je in het begin van het gesprek zei, je sluit op zich nooit uit om ooit een keer weer terug naar Limburg te komen. Wie weet is dat wel. Dan kunnen we elkaar gewoon hier weer ontmoeten. En anders komen we ergens op. Ja, leuk. Dankjewel. Ja, jij ook.